Hallo lieve, geweldige, fantastische bezoekers van het Munttheater in Weert. Ik ben Raymond Curvers en ik heb zo ontzettend zin om weer eens in het Munttheater in Weert te komen spelen. Want donderdag 14 oktober is er de speciale Limburgse première van de wereldberoemde Rocky Horror Show. Het theater heeft een loper uitgelegd. Er is een cadeautje voor iedereen die komt. Dus dan kun je de show op nog een leukere manier beleven. En na afloop zijn er natuurlijk de traditionele premièreborrels. Ik zou zeggen, heb je zin in een feestje? Heb je zin in muziek? Heb je zin in een avond theater? Kom naar Weert, donderdag 14 oktober en let's do the time warp together. Rocky Horror Show. Lekker. Water. Ik moet nog spelen, hè? Maar 14 oktober zit er wat anders in. Tot dan.